Hallo allemaal, Marga hier. Ik ga weer even lekker spelen. En ik ga spelen met Lavinia stempels. Ik heb hier een achtergrondje. Een achtergrondje wat ik al een tijdje geleden had gemaakt. Ik heb een hele stapel gemaakt voor dit soort werk. En heb ik deze uitgekozen, want ik heb er hier echt nog veel meer liggen. Dus die ga ik allemaal nog een keer gebruiken. Maar ik heb vandaag deze gekozen. Dit vond ik wel een mooie. Nou, de achtergrond leg ik even weg. Dan heb ik hier mijn stempelhulp. Dan ga ik even nog mijn magneetjes uithalen, want die heb ik ook niet nodig. Kijk dat ik helemaal in beeld ben. Dat is altijd lastig, hè. Dat je moet zorgen dat je in beeld bent. Nou. Plak deze in het midden en dan even recht. Zo. Hier zit een sticky grid onder. Dit is dus een sticky grid van Sizzix. Nou, je ziet het. Ik ben er niet zuinig op. Er zitten er 5 of zo in een pakketje. Maar deze doet het al zo lang. Dus, nou. Ik hoef daar ook niet zo zuinig op te zijn, vind ik. Nou, dan ga ik beginnen. Had ik bedacht met de Foreseen Clear Stamp, dat is de LAV 524. Dat is deze. En die ga ik even neerleggen. Even kijken of ik dan ver genoeg van de kant af kan. Want ik wil het midden nog wat ruimte over hebben. Nou, hij mag gewoon wat verder weg. Dus ik ga hem even verplaatsen. Kijken. Zet ik hem ook ietsjes hoger of zal ik hem gewoon zo laten? Nee, ik zet hem iets hoger. Zo. Nou, had ik nu bedacht om die niet in het zwart te gaan doen, maar in de Elements Truffle. Dit is de eerste keer dat ik met deze inkt werk. En ik ga hem nu uitproberen. Ik heb toevallig net weer een nieuwe bestelling gedaan om wat resterende andere kleuren te doen. Ik ben benieuwd. Oh, hij is wel lekker. Hij is wel lekker nat. Zien jullie? Hij geeft wel goed inkt af. Even kijken, zie je? Het is echt wel een natte inkt. En ja, dat zal natuurlijk wel komen dat hij nieuw is. Ik ga hem even schoonmaken. Dan heb ik natuurlijk weer vergeten om nieuwe schoonmaakdoekjes hier beneden neer te leggen. Ik heb wat voorraad op de zolder liggen. Ik moet hem even helemaal drogen. Want ik wil de andere kant ook nog een stuk hebben. En dan ga ik hem weer verplaatsen. Even kijken, een beetje recht. Zo. Even kijken aan de afstand. Ook wel ongeveer, denk ik, goed zo, ja. Nou, dan zie ik al dat ik hem niet zo heel erg in of te deppen. Dit is al genoeg. Kijk, zie je? Meteen dichtmaken, want ja, kijk, je vingers zitten ook meteen helemaal vol. Dus dat is een erg vet of ja, natte inkt. Even kijken. Ik wil zeggen, ik gooi het even op de grond, maar ik pak even mijn doosje dichterbij. Want anders zit mijn grond dadelijk helemaal onder de inkt. En ik zeg, ik heb natuurlijk niet genoeg doekjes hier, maar dat is het probleem van dadelijk. Zo.
Kijk, de stempel heeft ook meteen een kleur gekregen. Dat vind ik niet erg, want dan is er ook mee gewerkt, zeg maar. Nou, wat had ik nu bedacht? Ik dacht, weet je, ik vind het wel leuk om... een keer geen poppetje, maar konijntjes te doen. En die kunnen net bij elkaar, volgens mij, hier tussen. Kijk, daar heb ik goed gemikt. Nou, die staan even lekker met elkaar te kletsen. Ik ga de ene toch iets hoger zetten als de andere. Zo. Dan pak ik wel de zwarte voor en dan pak ik de verf van Claire Nocturne. Deze achtergrond is trouwens gemaakt met alcoholinkt. Dan zijn ze niet allemaal de achtergrond die ik gemaakt heb, maar deze toevallig wel. Kijk. En dan zie je dat hij hier nog wat meer moet. Ik weet niet of dat ik goed in beeld ben of dat jullie dat ook zien. Of een beetje hoger werken. Kijk, deze heeft nog wel witte spetters. Nou, dat is het fijne natuurlijk van een stempelhulp. En ik had iets nieuws. Dat ga ik ook eens even uitproberen. Oh, wacht, ik had iets nieuws. Dat heb ik nog niet geprobeerd. Nou, dat ga ik dus nu ook proberen. De EZ2 Glide. Nou. Kijk of dat dit fijn werkt. Nou. Dit is echt mijn laatste doekje. Dat is echt niet slim. Dus ik moet even een beetje voorzichtig zijn met dit doekje. Zo. En dan heb ik hier nog een takje. En dat takje is de Vine Florals. Die wil ik hierboven gaan doen. Schuif ik hem een beetje naar beneden. En die wilde ik, ik had hem klaargelegd, met de olif doen. Nou, eens kijken of de olif ook zo nat is. Ja. Nou jongens, er zit in ieder geval genoeg inkt in. Moet ik hem elke keer schoonmaken omdat ik daar verplaatsen en als ik dat niet doe dan zit meteen stel dat ik het verkeerd heb gedaan of op de verkeerde plek gedaan heb dan ja dan krijg je vlekken. Nog een keer. Ik weet niet of dat helemaal goed gaat, maar ik probeer het even. Goed gedaan, zo zit net die. Nee, zie je? Ik was er al bang voor. Ik weet niet of als ik het nou heel erg hard doe. Nee, nou dan doen we dat stukje nog even opnieuw. Maar dan schuif ik hem even.
Er moet nog een stukje bij. Even kijken. Nou, dat ga ik gewoon zo doen dan. Moet blijven zitten. Ik ga vast verklappen. Ik heb een vraag hier straks. Ergens halverwege de video. Ik ben wel benieuwd hoe jullie erover denken. Dan zou ik heel fijn vinden als jullie daar een reactie op plaatsen. Maar dat ga ik dadelijk even doen. Ik ga nu even de video stopzetten en even babydoekjes pakken. Dan ga ik zo weer verder. Nou, ben ik weer. Ik heb hem gehaald tussen. Ik heb hem ook even verhit, want ik merkte gewoon dat de inkt niet droog was. Dus ik heb hem even met de heat tool gedaan. Kijk even of mijn filmpje nog klopt. Ja, nou. Even kijken, wat wil ik dan? Ik wil in ieder geval hier dadelijk een bodem onder hebben. En dat doe ik meestal met, even kijken. Zwarte, dan heb ik ook nog een bruine. Waar is mijn bruine gebleven? Nee. Nou, hier. Met de Stabilo Overall. Even wat grond eronder zetten. Onder de konijnen of hazen. Ik weet niet precies wat ze zijn. Dat maakt niet uit. Dan wil ik ook even dat het naar elkaar toe loopt. Even een waterpenseel erbij pakken. En wat water. Want dit kan ik namelijk uitwassen. Ik wil gewoon even dat dit aan elkaar vast zit, zeg maar. En dan kijk ik straks even met sponsen of ik er nog dingen eraan verander. Nou, wat wil ik eigenlijk doen? Ik wil eigenlijk in die haasjes even ook wat kleur zetten. En daar had ik een beetje voor bedacht om daar met bruin in te gaan werken. Kijken of dat er gaat over deze inkt heen. Je ziet het wel, maar ik weet niet of jullie het zien. Ik moet zeggen, dat vind ik op de Vera van Claire makkelijker gaan dan op deze. Even kijken waar ik mijn wit potlood. Kijk, dat gaat al iets beter.
klein beetje andere kleur. Ik weet niet of jullie het zien hoor. Beetje in de oren. Ja, een beetje. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Ik ga het even wat dichterbij houden. Ja, het is te zien, maar net. Dus ik snap als jullie denken van, wat ben je nu doen? Nou, ik had gezegd, ik heb een vraag voor jullie. Nou, de vraag luidt eigenlijk, ik heb nu elke keer al laten zien dat ik een achtergrond klaar had. Vinden jullie het leuk om ook te zien hoe ik die achtergronden maak? Dat is eigenlijk mijn vraag. Nou, ik pak er even nog een gelpen bij. Nog wat meer doet. Want ik denk dan altijd van, ja, dan heb je echt alleen maar een les met achtergronden maken. En misschien vinden jullie dat dan wel niet leuk. Nou, ik zou het heel leuk vinden als jullie hier reactie op geven. En dan graag onder dit filmpje in de reactie plaatsen. Dan staan alle reacties bij elkaar. Dan weet ik het. Ook als jullie zeggen van, ik mis iets. Of Marga, ik zou eigenlijk wel graag iets extra's willen zien. Nou, laat het mij dan weten. Nou, ik pak weer die donkere kleur. En ik zet ook even een donker randje aan in de boomstam hier. Doe ik hier ook even. Deze. Oh, een klein beetje. Nou, aan deze kant zijn de boomstammen niet zo duidelijk te zien. Dus de inkt toch wel iets aan de natte kant. Maar ik kan wel een beetje nog wat maken. Zo. Dan ga ik met de witte gelpen, ga ik een beetje kleine stukjes accentueren van die boom, dus de, zeg maar de takken. Tussendoor ook een beetje hier. Ik vermoed eigenlijk dat dit ook wel weer lastig te zien is. Kijken of dat ik. Kijk, dit is wel wat beter te zien. Ja, maar die andere kant van de kant die ik bruin gemaakt heb, gaan we even wat wit geven met de gelpen. Ook een beetje naar boven. Ik zie dat goed, maar ik kan me even voorstellen dat jullie het nog niet zo goed zien. Het is allemaal heel subtiel, maar het geeft dat wel net wat extra, een beetje wat je nodig hebt. Zo. Deze kant ook even. Ga eens even kijken. Ik heb een nieuwe Posca gekocht. Nee, ik ga even kijken. Kijk, er zit zelfs nog in de pakking. Als ik die verpakking open krijg, zou ook heel fijn zijn. Nou, kom. Heb je als je je nagels doet knippen. Even boeit schudden. Kijk,
uitkomt. Pakken pompen. Het is een nieuwe, dus die moet het toch echt gaan doen. Nou, kom joh. Ik ben wel aan het vechten met mijn pennen elke keer, hè. Zo, deze nieuwe. Nou, jullie hebben het gezien. Ik heb net de folie eraf gehaald. Ah, kijk, nou komt die. Even kijken. Dit gaat denk ik net iets zichtbaarder dan die andere net. Dat die wat grover is. Ik nog wat meer doen. Maakt het wel iets zichtbaarder. Ja, ik ben altijd te bang dat dan de brede pen pak, zeg maar. Maar ik zie wel dat dat wel mag. Maakt het wel net iets mooier. Zo. Deze kant erop natuurlijk. Dan hier werd dat. Zo. Dan ga ik even dit wegpakken. Kan ik hem beter draaien. Eigenlijk wil ik proberen om wat geel in die bladeren te krijgen. Dat hier ook wat meer kleur in komt, zeg maar. Dat lukt vrij aardig, moet ik zeggen. Ik ben nu met de Prisma potlood bezig. Maar je kan ook een ander merk potlood pakken. Kijk of ik dat verschil zie. Ja, dat zie ik wel. Prisma is een van mijn favorietjes. Moet ik echt de lichte kant pakken, want over de donkere kant dan zie ik het niet zo goed. Ik vind het wel leuk dat het even wat, wat een klein beetje andere kleur in zit, zeg maar. Zien jullie dat? Dat gele erin? Dan had ik ook nog een donkere, maar ik had ook nog een fellere groene. Kijk wat die doet op die takken. Een beetje op die dikkere takken.
Dat is wel mooi. Zo. En zal ik er nog een beetje wit erin doen. Mag ook nog wel. Je ziet waar de inkt dik is, zeg maar, waar die wat natter was. Daar gaat het wel moeilijker. Maar ook dat is voor mij even een les. Dit stuk zal iets moeilijker gaan, want die is weer een dikkere. Maar gewoon even een beetje wrijven met je vinger. Jullie zien, ik doe dit ook weer met ronddraaiende bewegingen. Maar het is wel leuker dat die blaadjes iets meer gaan spreken, vind ik. Tot nu toe heb ik heel veel alles alleen in zwart gedaan. Ik vond dit eigenlijk wel heel erg leuk. Dus even kijken, pak ik nou mijn Posca of pak ik nou die andere? Ik denk dat ik mijn Posca toch weer pak. Even kijken, hier zo. Hier zo langs die krul. Beetje hier. Gewoon her en daar wat witte randjes er langs. Misschien had ik hem eigenlijk eerst moeten beïnkten. Want ik wilde eigenlijk de randen nog wat donkerder maken. Maar dan pas met de Posca eroverheen. Twijfel ik nu. Het is ook maar een klein accentje wat het nodig heeft. Even kijken, hier nog. Nou, ik vind de bladeren zo wel mooier dan dat ze in het begin waren. Mijn bomen, daar ben ik nog niet helemaal tevreden over. Ik zit even te kijken of ik misschien nog her en der wat zwarter bij zal doen. Komt dat ik die bomen eigenlijk een beetje te nat vind. Vooral aan deze kant. Ik pak even mijn matje. Dan ga ik eens kijken. Ik heb nu de olif. Even kijken, dus dat is groen. Kijk, ik pak meteen het goede borsteltje. En je hebt echt niet zoveel nodig, dat zie je wel.
een beetje bij die haasjes. Dan zie ik mijn potloodlijn alweer een beetje vertrekken. Maar dat geeft niks. Dat doe ik dadelijk wel weer opnieuw. Dus deze inkt die, die haalt ook die potloodlijn weg. Kijk, en die haalt ook de takken weg, zie ik, die ik gestempeld heb. Dus hij heeft ook iets speciaals, die inkt. Kan ook aan de ondergrond liggen hoor. Dat vermoed ik. Dat er natuurlijk de basis als alcohol inkt onderzet. Zie je, die bloemen die gaan gewoon helemaal weg. Of die blaadjes. Dat is echt iets wat ik nog niet ken. Dan wil ik bruin. Even kijken. Blauw. Bruin. Wat zal ik dan wel doen? Het is wel erg donker. Even kijken. Ja, eigenlijk toch wel. Ik wil toch wel in dezelfde kleuren blijven werken. Maar dan moet ik gewoon wat voorzichtiger zijn. Kijk, zie je, hij lost gewoon die inkt op. Ook die groene inkt die ik nu vanmorgen erop gedaan heb. Echt iets aparts. Ik zei wel, het kan best komen omdat er alcohol in te onderzetten. Dat niet met elkaar matcht. Echt heel apart. Heel apart. Even kijken, ik had het bruine. Kijk, die bruine gaat zelfs heel lastig hieronder. Dus ik doe even wat anders nu. Alleen de hoofdstukken. Dat is natuurlijk nog nat. Even kijken, ik had hier ook een waterpenseel. Dat gaat dus niet goed, zie je? Wat raar. Maar, Marga zal Marga niet eten. Als ze even kijken, dit even dept. Droog is. En dan pak ik gewoon een gewoon potlood. En dan maak ik even de ondergrond. Dit is echt dus even die inkt uitproberen. En ik denk dat je het probleem erin zit dat er alcohol in het onderzet. Er zit alcohol in met acrylverf, maar in dit geval werkt hij niet met deze inkt. Zo, even nog wat groen erbij.
Mis ik nou iets? Ja, ik mis nog iets. Ik mis echt nog iets. Even kijken. Dit is misschien al een leuk stempel om er tussen te doen. Even kijken. Of zo. Nou, dan moet ik hem een stukje afplakken, denk ik. Even kijken. Dat is hem. Dan doe ik hem zonder stempelhulp. En dan doe ik hem met een stukje tape. Even afplakken. Kijken hoe ver wil ik hem. Zo ongeveer. Plak ik dit even af. Zo. En dan inkt ik dit stuk. Niet dit stuk, dat hoeft niet. Dit haal ik eraf. Even kijken hoe goed ik kan mikken. Nou, even mijn tafel schoon. En die moet ik even verretten. Laat ik hem ook nog even zo drogen en dan pak ik even mijn gelpennen. Even kijken welke kleur zal ik pakken. Ja, ik neig heel erg snel naar de gele. Trek je tussendoor. Nog lekker wat glittertjes zetten. Het zijn hele fijne gelpennen trouwens. Die zijn van Sakura. Ze kosten ook wat, maar zijn wel erg leuk. Zie je dat? Die mooie glitters ertussen. Nou, dan hoop ik dat deze ook droog is. En deze ook. De glitters uitzetten. En dan in die witte stukjes, even het wit, nog wat accentueren. Zo. Wacht, ik pak toch nog even die gele glitterpen. Dan ga ik hieronder nog, onder de drie puntjes, nog een dotje doen. En in dat rondje hier een witte.
Ik ga even kijken in de camera. Dan zie ik het meeste. Nou, eens even kijken. Wat wil ik er nog iets meer bij? Ik heb het idee dat ik iets mis, maar ik weet nog niet wat. En anders heb ik het hier natuurlijk helemaal vol liggen. En dan valt het niet mee om nog iets te zoeken. Ik heb een bakje hier wel naast staan. Dat is misschien wel leuk. Even kijken. Die dan in het groen doen. Ik heb bijna meer inkt aan mijn krulblok zitten dan aan mijn stempel. Dus ik moet echt opletten. Kijk, zien jullie dat? Dat maakt het net iets meer af. Het is erg natte inkt. Kijk, zie je? Zo nat is die. Maar het wordt vanzelf beter, want vaak drogen ze snel genoeg uit. Het is alleen zonde zo. Nou, dan ga ik hem nog een keer met de heattool doen. Toch nog iets proberen. Ik ben toch nog even wijs. En dat is de Distress Black Suit. Kijk wat die doet als ik die nog even een randje doe. Ik wil het niet zo heel erg groot hebben. Dus. Maar kijk, daar gaat weer goed. Die pakt de inkt niet weg. Wel een beeld blijven, Marga. Even kijken. Ik mis iets en ik weet nog niet wat, maar ik mis echt iets. Ik ben even aan het bedenken. Ik pak nog even die gelpen, wou ik zeggen. Nog een keer eroverheen gaan hier. Zo. Ik denk dat ik wel spetters mis. Even kijken. Ik
heb er echt al een puinhoop van gemaakt hier, hè. Het ligt alweer helemaal vol. Ik hoop dat ik ook wat op aan het nemen ben, ja. Witte acrylverf gepakt. Meer. Klaar, een beetje ronder. Kijken. Nou. Dan gaan we hier toe weer erop zetten. Ik ga ervan uit dat hij nu al droog is. Zie je, en die witte spetters die vallen ook nog niet zo enorm op. Wel genoeg. Ik ga hem nu matten. Even kijken. Zo. Het is omgevallen. Mijn lijm is omgevallen. Nou, de vraag was dus, willen jullie zien hoe ik deze achtergronden maak? Geef een reactie onder mijn filmpje op YouTube, op het YouTube kanaal. En dan ga ik eens kijken of dat er genoeg animo voor is. Want het is, ja, dit is best veel werk, zeg maar. Omdat je best veel dingetjes nodig hebt. En je ziet eigenlijk alleen maar achtergronden. Dus ik wil dan ook wel weten dat mensen het ook echt leuk vinden. Zo. Vindt u dan ook wel het mooiste gemat met het zwart? Deze. Nou, dit was mijn eerste probeerschool met Elements Inkt. Ik heb er ook helemaal geen filmpjes van gekeken, dus ik wist toch niet hoe dat die zou gaan reageren. Dus het is gewoon voor mij even doen geweest en nou ja, ik weet dat hij met alcohol in, dus dan gaat hij het wegvegen. Maar weet je, het heeft ook, als ik het dichtbij laat zien dadelijk, ik zal hem eerst even nog goed aandrukken. Het geeft ook een heel mooi effect. Kijk, als je hier ziet zo, dat is zeg maar, het haalt dus die stempel weg, maar het vermengt dan ook wel weer een beetje de kleur. En dat heb je hier rechtsonder ook. Dan vermengt het de kleur. En ja, dat vind ik wel een heel mooi effect geven. Dus ja, ik ben eigenlijk wel tevreden. Mijn vingers ook zo te zien. Ik hoop dat jullie hem ook leuk vonden. Het was een beetje een rommelige video, denk ik. Omdat het voor mij ook experimenteren was met de inkt. Maar eigenlijk, wat ik nu bedenk, was ook wel leuk geweest als ik hier nog met dezelfde stempel op, daarna om het zwart gestempeld had. Maar dat is, heb ik nu bedacht, dus dat kan nou niet meer, want hij zit hierop. Maar dat zou ik ook nog gedaan kunnen hebben. Dus ideetjes genoeg, nog. En ja,
Ik hoop dat jullie het weer leuk gevonden hebben. Ik ga hem afsluiten en tot de volgende keer. Doei doei. En reageer even. Doetjes.